De fractievoorzitter in de Provinciale Staten van de PvdA, dat is Remco van Maurik. De uitslag is er, de leden hebben gestemd. Janne Witske de Vries wordt je nieuwe listloeker. Wat vind je ervan? Nou, ik zie het als een beloning voor haar en voor ons van het gevoerde beleid. Dat zij toch door kan gaan. Dat is denk ik ontzettend goed. Ik denk dat we ook buitengewoon goed hadden gekund met Luts. Iedereen kent haar in Friesland. En ik hoop eerlijk gezegd ook dat Luts hier ook voor Friesland behouden wordt. Of dat nou hier is of in Den Haag. Maar ik vind het fantastisch voor Janne Witske dat ze dat doet. Ja, Janne Witskes kandidaat, dat ik het zo goed interpreteren? Ik heb van tevoren gezegd dat ik geen mening daarover geef en ook naar de hand. Ik heb gestemd en dat hou ik voor mezelf. Ja, je bent tevreden hoe de uitkomst. Ik al is Lut Jacobi, want ze zou het zelf niet bloot lefst in Den Haag nou. Ik denk ook dat wij een stevige kandidaat, een goede kandidaat in Den Haag moeten hebben. Dus dat kan ik me voorstellen. Ze is heel bekend in Friesland. Dat hebben we ook de afgelopen weken weer gezien. En ik hoop eerlijk gezegd dat we zo met haar in Den Haag mogelijkwijs of op de lijst met Janne Witske op de top hartstikke mooie campagne gaan voeren. Er moet dus dan wel een tweede kandidaat komen deputeren. Jullie weten dat er een hele mooie kandidaatstellingscommissie is en die gaat nou kijken naar die tweede kandidaat en de derde kandidaat en de vierde kandidaat. Dus, Correct antwoord. Ja. Dank u wel, Van Maurik.